We schrijven het jaar 1853. In Wenen regeert de jonge keizer Frans. Jozef. Zijn gezag is gebouwd op een staand leger soldaten, een zittend leger ambtenaren, een knielend leger van priesters en een kruipend leger van verklikkers. En op de raadgevingen van zijn moeder, van wie men zegt dat zij de enige man aan het hof is. Wees streng. Wees sterk. Wees kil. Wees hard. Ieder getij het zijnde, alles getij in treinde. Op de goede God beschermen onze jonge keizer. De kardinaal. Majesteit, de kerk stuit op het volk dat rebelleert. Wat stuitend! De kerk, dat zij met wan scholen controleert. Toegestaan! Ieder jij is zijne, alles met jij in treine. God de goede God beschermen onze jonge keizer. Een moeder. Majesteit, mijn zoon riep vrijheid en kwam in het cachot. Uitstekend. Wees genadig, geef hem niet de doodstraf, oh mijn God. Wees streng. Als ik door God niet was gezonden. Wees sterk. En niet aan plichten was gebonden. Wees kil. Dan was ik liever tolerant en mild. Wees sterk. Wees hard. Afgewezen. Nee! Wat verder nog? Majesteit, bespreken wij de politieke toestand. Majesteit, het Krimconflict dreigt zich nu uit te breiden. Dat we Rusland dit keer bijstaan is niet te vermijden. Rusland heeft ons anarchie en bloedvergieten bespaard. Half Turkije als beloning is de moeite waard. Hoe beoordeelt u de situatie? Graaf Krune. Helpen wij Moskou dreigt ons landen. Steunen wij landen voetert Moskou. Met alle twee is een verbond fataal. We moeten nu besluiten. De keizer van Oostenrijk moet helemaal niets. Ieder getij het zijne, alles met jij in treinen. God de goede, God beschermen, onze jonge keizer. Ieder getij het zijne, alles met jij in treinen. God de goede, God beschermen, onze jonge keizer. Mag ik zijne majesteit er onderdanig aan herinneren dat de koets naar Bad Ischl wacht? Mijn heren! De audiëntie is afgelopen. Maar majesteit, wat moet ik tegen de Russische... Oorlog voeren! Is voor de anderen. Het gelukkige Oostenrijk trouwt. God de goede laat beschermen onze jonge keizer. Augustus 1853, voor de Villa Elts in Bad Ischl.
De machtige keizer ontmoet en prinsipessa Contadina uit Beieren. Boerenadel. Waarom? De moeders. Zij hebben deze ontmoeting voorbereid. Ver weg van Wenen, aan de voet van de Alpen. Perkino. Een zomer in Bad Eschel, dat wordt een leuke tijd. Heel nieuwsgierig hoe het loopt. Sophie heeft met haar zuster de zaak goed voorbereid. Het gaat anders dan men hoopt. Waarom ben je zo laat? Een onweer hield ons op. We moeten nu een beetje rusten. Wat denk je wel? De keizer verwacht ons om 4 uur. Wat nu? Hoe ziet Helene eruit? Max moest weer eens elders zijn, maar ik heb Sissy meegebracht. Die robe staat afgrijselijk, bal wat slecht gekapt. Ik kleed me om. Dat gaat niet meer. Want een keizer laat mij niet wachten. Wat telt een plan, hoe slim ook voorbereid, hoezeer je het ook neemt en plooit. Eén ding wordt helder na verloop van tijd, zoals je wilt en hoort, gebeurt het nooit. Che bel progetto! Sarebbe bello così! Attenzione, signore e signori, zoals je wilt en hoort, gebeurt het nooit. Kijk uit zo mooi! Hey! De moeders zijn gespannen, de jonge keizer zwijgt. De huwelijkskandidaat is stil. Heel pijnlijk tot de keizer de inspiratie vindt en opeens weet wat hij wil. Kom, Frans, zeg nu ronduit hoe aardig je haar vindt. Wel, jouw lief en schattig nichtje. Als een amandelknopje dat openspringt. Mijn god, dat klinkt als poëzie. Ze heeft bijzonder lieve ogen en lippen. Een heel behoorlijk bekje. Het kwam vanavond als ik slechts met haar. Hij mag haar. Nodig haar dan uit. Sta recht. Ga naar haar toe. Bied haar je arm. Wat? Die? Wat telt een plan, hoe slim ook voorbereid, in theorie zo mooi ontplooit. Eén ding wordt helder na verloop van tijd, zoals je wilt en hoopt, gebeurt het ik nooit. Ik heb Frans gestudeerd, geen woord los verkeerd, voor keizerin geleerd. 3 jaar discipline, ons leven was hine, voor niks, alles voor niks. Wat had een plan, hoe slim ook voorbereid, in theorie zo mooi ontplooit. Denk ik nog helder na verloop van tijd, zoals je wilt en hoort, gebeurt het nooit. Eén ding wordt helder na verloop van tijd. Dit moet je weten, een keizer behoort aan iedereen. Verplichting, Sissy, je hebt me nooit alleen. Wat andere mensen denken, telt niet voor mij. Veel zal er veranderen. Het kwaad. Als
keizer kan niet dromen, te zwaar weegt hem het juk. Maar onze droom wordt waar. Wij zijn niet als de andere, geboren voor geluk. Geboren voor elkaar. Jij zult het leven door mijn ogen ondergaan. En elke dag net iets meer mijn taal verstaan. Kiezen voor elkaar. Wat kostbaar. Ik wil je, aanbid je. Wat is die ketting zwaar? Als jij soms wanhopig mocht zijn, dan verzacht ik jou alle pijn. Ik voel me sterk, zolang jij staat. Ik wil je, aanbid je, laat mij nooit Kerk. 6:30 s'avonds. Merkwaardig tijdstip voor een huwelijk, maar passend op deze 24 april 1854. Heel passend. Porca miseria. Alle vragen zijn gesteld en ieder antwoord aangeleerd. Wij staan hier op het Valkenveld en zijn hier geïnteresseerd. Want alle zonden zijn gegaan en alle deugden bederven zijn. Waar alle vloeken zijn gedaan, kan niets meer tot een zin zijn. Als jullie heden dieren niet, geen schoonheid die ons bezighoudt.